I'm just recording a video. Oh my god. Nou zet gewoon net die muziekbox zit die af. Maar ik kan niet het Engels, ik kan niet Afrikaans. Nou, hoe praat je nou Afrikaans? I mean... What are you doing, Shiki? Okay, show you. How did you win? Ik rij met wat in de soep. Ik zie van 3. Al gaat het. Ik heb al 4 minuten gespeeld. Slaat mij net. Ik zal de jump slaan. Ik zal het niet doen, maar hij gaat hier naartoe. How you like Diamond, what diamond? What goes to the bird? What goes to the tablet? What goes to the jackals? Dak, langkap is dat de berg van de uit. Harda, als je op de grond bent, dan is het duivel. Harda is bushman toch? No, please. Wacht, hier.
the enemy. Come on. Finally, let's defeat her. Alle Also, Titel. da will ich meine Liebe.